En dan nu? Hallo kijkers. Om niet te vergeten zijn er monumenten voor de slachtoffers en de oorlog. Op 22 februari 1944 werd Nijmegen gebombardeerd. 800 mensen waren op slag dood en nog eens eenzelfde aantal stierf in de dagen daarna. Jaarlijks is er daarom een herdenking van de zinloosheid van die doden, onder andere op het kerkhof aan de Daalseweg. Daar is vak 36, als je binnenkomt rechts achteraan, het massagraf geworden voor zo'n kleine 300 Nijmeegse mannen, vrouwen en kinderen. Stichting In Paradisum zet daar jaarlijks houten kruisjes met de namen van de slachtoffers. Om 1:55 middags is daar dan de herdenking. De officiële herdenking is op 22 februari om 11 uur 's morgens naast het stadhuis bij de Schommel. Aan het eind van de herdenking worden er bloemen en kransen bijgelegd. Dat monument staat er pas een jaar of 12. Aan de voet van de toren van de Stevenskerk bevindt zich een ander monument dat verwijst naar de Tweede Wereldoorlog. Het kalkstenen beeld van Marie Andriessen stelt een vliegende engel voor die een overleden kind met zich meevoert. Het monument gedenkt alle burgerslachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. In 1955 was de opdracht gegeven en oorspronkelijk was het de bedoeling dat het beeld op plein 44 zou komen. Maar daar stond het beeld van Jacques Maris, het monument voor de gevallen soldaten. Dat zou eigenlijk weer naar het Valkhof verhuizen, maar dat plan is nooit gerealiseerd. Daarom werd het monument van Andriessen eerst een tijdje in een plantsoentje aan de Stikke Hezelstraat neergezet en aan het eind van de jaren 70 is het verplaatst naar het Stevenskerkhof waar het nog steeds aan de voet van de Stevenstoren staat. Ik had gehoord dat daar nooit bloemen bijgelegd werden en ik vond dat vreemd. Waarom heb je dan als stad zo'n monument? En ik dacht, dat laat ik nou eens zien in deze week van de herdenking. En toen gebeurde er dit. Het zijn twee buurtbewoners die het vreemd vonden dat hier geen bloemen gelegd werden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende week. Ook op 4 mei legt de gemeente hier geen bloemen.